Ik ben Albert Bonnema, ik ben bette in Semerum en ben hier nu alweer heel skoft het grootste pad van mijn leven buiten Friesland, dus ik ben eigenlijk een echte Fries om uitens. En van beroep ben ik zanger, ik zong soort in operas. Dat leven in twee werelden. Dan ben ik weer thuis, ik zie het eerste keer gewoon op korps, studeer ik al aan het conservatorium. En in Amsterdam hier ik een heel oor leven. Ja, broertje, om die mijn stad. Nou ja, wat er nou omkomt, dat is het grote slotfeest, net Kneppelje, maar Keppelje, het Keppelfeest in Bolzet op 19 november. Daar zal ik zongen. Lang van mijn hart. En je kunt het hele programma vinden op www.keppelje.nl.